Oké, goeienaand. Ja, nee, maar ik heb nog een... Ik wil lang laten lijstje doen. Ik wil laten dingen doen. Toen zie ik me daar nu klankprobleem als die sound. Toen dan moet ik nog juist verstelling maken. En verstelling maken die klank ook in die wacht. Dus niet deze nodig. Wat net een of andere... Wat denk je doen gedrukken. Maar ook ja, die zaken zeggen. Nee mensen, ik is... dank je voor die... Dank je voor jullie wat die support. En wat die zo... wat zo komen op mijn werk. En wat zo mijn werk kijken. En zo aan de staan. Ik ben nog steeds in het bedrijf. Iemand nog gevraagd, Freddy. Is ja, iemand nog gevraagd. Hij is ik nou hoe ziet dat uit? Nee, ik heb nog niet foto gedaan voor het bedrijf. En, ik ga nog maar goed aan. En ik doe nu inderdaad dat fotografie betreft maak die zaken voor die president. Ze zeggen van afnemen een begrafenis, een trouwen of whatever het is. Ik doe alles. En daar zie je mensen dan van hoe het gedaan wordt. Ik ik is niet alleen van alles. Ik het kom, je moet een paar jaar aan die bezigheid zo. Als je manier ik die bezig gaan. Ik heb nog niet lang in die bedrijf. Sorry. Nog niet lang in die fotobedrijf. Als mensen iets over 40 jaar wat ik in die bedrijf is. Zo. Ik zie je met hier. En dan gaan kinderen die me staan en dan kom. Hoe ik zie, ik ben nog niet lang in die bedrijf. Dus ik heb inderdaad dat ik het trouwen afgenomen. Dat is een jaren geleden. En toen zei die dominee, die vader, weet ik het, hij is nog niet lang niet van die trouwen, wat die trouwens af, trouwens doen niet. Het was ook iets in 39 jaar, speciaal. Zo'n 39 jaar, ja, wat ik gezegd was. Of trouwens, zou ik zeggen. En zo ik zei, ik is nog niet lang niet bezig, maar dat gaat aan. En dan doe ik met nou mijn fotografie, ik doe mijn schilderkunst, ik doe net wat die staan, ik maak ingedaan. Ik mag nooit die fotoboeken om reden dat ik niet als bij keer dan met die mensen gaan zitten en mensen gaan praten dan weet ik niet hoe zeer, hoe weinig zeer, wat hulle beweer, verstaan je, wat de foto's en hoe wat gebeurt en ook die fotograaf of die oude die boek samenstel, hij gebruikt zijn eigen gedachten en nou, als ik ben zo gekomen, die mensen gelukkig, ja maar ik heb gewoon gevraagd om om die foto van die en de stukje van na gesels met elkaar niet. Het is ook goed man en toe daar ik gedaan ik besluit het meer ik ga niet waar met foto's maar ik zie ik is en is nog wel een beetje bijwerken want dan moet je bijvoorbeeld door die boek aan elkaar zet foto voor foto en dan moet je bijvoorbeeld hier en daar nog iets moois zetten, een mooi dingetje bij zetten een versie of verstaan je of zo en nou moet je de boek nadenken, moet je de boek nog vat naar die printers toe printers gaat je nog het zit ook klaar die bedrag wat die album gaan kosten, of die fotoboek kost en nou wanneer die boeken doen worden dan wacht je misschien nog zo'n week of twee verstaan wacht je nog voor die foto's voor die boeken dan zie je dan klaar dan zit het ik denk ook dat ik kan niet die foto vat die foto's klaar zie die foto's van die persoon maar die staat die mensen was een andere manier maar doen we ook die fotoshoots ja ik is met bij je fotoshoots ik ben gewoon je weet niet, dan ook dus als je even zien die foto's zou doen is het inderdaad beter verstaan je gewoon die man vat die fotoshoot van jou van even kan waaien gaan en meteen mensen gaan dressen nou weer van die kar of die toilet of even kan dressen weer en nou komt sy jou uit met ander kleur aan ander rokken wat en nou sy aan buitekant kom dan vat jy die verder foto's nou voor dat weer uitgetrek of aangetrek of wat even kan verstaan en nou sorry, dus die klaar is met die fotoshoot nou is het misschien een zekere bedrag foto te geneem het voor een zekere bedrag geld en die fotoshoot is story werk so hulle vat die foto's klaar, die foto is klaar gedoen
Hij zet het op die WhatsApp. Maar eerst had ik op een memory stick gezet. En dan ging je weer memory stick met die gedaan foto. Nou lijkt het van jullie doen niet meer memory sticks, jullie doen nou niet direct van die foto's. Hij zet weer op jouw WhatsApp en je betaalt zich ja, misschien 600 rand voor 100 foto's op het of 1000 of 3000 rand. En dan mensen die mensen betalen, baie gejaagde foto's zo. Dan heb je nog niet zo'n foto, dan moet je je foto nog gaan en die foto's nog zelf develop. Maar die fotoshoot is gedaan en jij was met de happy geweest in die fotoshoot en dan moet je je foto develop. En nou gebeurt, nou zet die mensen die foto in die phone en die misschien 600 rand betalen of 800 rand of 1000 something of 3000 rand. Dat is wie voor trouwens. Het schiet jullie trouwens klaar voor je foto's. Ga die foto's zetten op je, het is klaar met jou. Hij is niks te doen. Hij edit is die foto's, hij vat hem net klaar en dan moet je zelf dat laat edit of je moet maar net zo die dat je dit is. En dit is waar, dit is Selena. Ik zeg niet, hulle skellen nie verstaan. Ek sê hulle skellen nie, maar die feit verstaan is het is bietjie te buitensporig. Ek het een aan met iemand gery wat kar gery het, ek het saam gegaan, die foto geneem. En toe sê ek nie, man, ek vraag 3000 rand. 3000 rand vraag. Mense, dis een camera's geld. As jy vir een persoon 3000 rand betaal, net vir foto's vat, niks vergroting by nie, net 150 by 100 millimeters. Millimeters is hy gewone foto. En die foto, dat is 10 by 15. Maar trouwens, dus een praat aan elkaar, hij praat van 100 by 150. Mensen, dat is, als je met die lagen komt, hou niet zo vast. Oké, kijk, dat is bizar. En ik denk, dat is ook wat ik moet doen, met kies wie voor wat ik nu maak. Als ik moet kiezen, dat is wel een scrapbook wat ik dus ga maken. Een scrapbook. En nou, die scrapbook wat ik nu bezig ben te maken. En ik nou, toen dat is mijn voorblad. Mijn voorblad. Ik doe het zelf. En dat is mijn voorblad. En nou, ik heb zomaar, oké, je moet nog bij ingevoerd worden. Bijvoorbeeld de content en de bestaanstekens, inhoudsopgave, inhouds en zo. En die voelt dat is nu je second blad. Dat is niet tweede blad. Niet ik, nou gaan net, zet je eigen goedjes bij wil zijn. En nou, ik heb bijvoorbeeld nou die blad bijgezet. Als je zo inskippen, dat is goed dat ik zelf. Ik vat foto's van waarmee ik bezig is. En dan plak ik het op bladen vast. Ik doe het op de rekenaar, maar ook dan daarna wordt het geprint. Misschien 50 blaadjes in voorbeeld. En dan, als je het nou omdraait, hij moet even bij jou komen en dan kun je bijvoorbeeld een video en weer dingen zomaar zo gemaakt. Zomaar schoon, zo een lichte sketch, schilderijtje die je doet. Dat doe ik maar zo niet tussentijden verstaan. Dan vat ik het, scan ik het dan weer in op die printer en dan 5 foto's plak ik het. Je kan het plakken op je programma zelf, of je kan het los doen en dan kan je bijvoorbeeld goed bijzetten. Nou, ik werk niet meer op Word, ik werk op LibreOffice. Het is interessant, dat is lekker programma dat ik op werk, maar dan komt hij werk in LibreOffice en ik moet het niet betalen, dit is een free programma, dat is eigenlijk wat die Amerikanen gebruiken. Zie je alle gebruiken in het nou, United States of people. En nou wordt er gemaakt, dan van die foto's, staan
Hy program baie lekker. Hy werk basies soos Word, maar net hy is 'n bietjie verskillend hier en daar, maar nie eintlik veel nie. En dan kan jy bijvoorbeeld al je goed daar doen en dan maar je kan hem link, je link hem met Word en dan kan je alles doen wat Word kan doen. Kijk, je andere programma wat ook samen doet, Word gaan bestaan, heb je daar op PowerPoint en dat goed is alles op. Maar je net aan de namen en weer verstaan. Ik vind jullie het klinkt een beetje verschillend, maar er bij video's op YouTube wat je kan downloaden en dan kan je volgende doen. Ik zie bijvoorbeeld Unity. Dat is nou die wat ik dus zo gemaakt heb. En wat zijn? En dan wat ik aan de andere kant, ja, dat is nou goed. Dat plak papieren, knip het uit, plak het vast, bestaan en dit een plankjes en zo. Zou dat ook een zo'n Unity bestaan en wat ik nu zo gemaakt heb. Dat is ook van mij. Het is maar een paar. Het is niet een paar dat ik ga maken. En ik weet wat er tussen die wat ik nog bezig is. Waarom ik bezig is. Dan krijg je bijvoorbeeld nu zoals. Dat is nog weer bijvoorbeeld zoals we staan. Dus op scriptboeken. Dan geef ik voor denken. Hoe kom ik ze wat is een script? We staan waarom gaan gepaard. We staan en dat is zo erin. Sommige zoals printjes. Sommige je vat maar koken. Of het dan is het en dan bijvoorbeeld nog eens de volgende blijft bijvoorbeeld die barbecue bij ons met rijen gepinseld dat ik zo maken, het weet nog niet klaar niet. En dan is het zomaar super simpel. Schilder je dan de voet wel een beetje knippert iets en die plakt het vast. Dat is interessant hoe het werkt. Interessant hoe het werkt en dan heb je bijvoorbeeld een Unity zie je weer zie je Diana en dan heb ik foto's verstaan en wat ik nog maar ik zal nog niet, als ik nog een video doe, zal ik het nog een video doen. Of zal je niet aan elkaar zien met het papier gaat af en ik op. Maar ik weet helemaal niet verstaan. Het is allemaal wat ik plak, ik knip, plak het met prut of ik gewoon luchtig vast wat gaat vinden en ook ik is gedierig bezig met verstaan. En dan wat ze maar clear, die paint, die waterverf verstaan. En dan maak ik mijn waterverf. Ziet er niks wat voor printje die blij. En die is maar goed. Je moet nog bij moet je maken. Dat moet je hier zien. So je gaat niet bij je goed gebruiken. De resources wat je het is niet goed. Je gaat niet uitverstaan. Je maakt het niet uitverstaan. Zo. Dus bijvoorbeeld die gaat je uit de baas nog verstaan. Hier kan ik nog goed bezig. Maar wat ik nog maak is, ik heb nog die templates. Ik heb die templates van dit. En dan kan ik die elke keer zo klaar gesave, print hem uit. En dan kan ik die anders goed bijzetten. Verstaan, veranderingen opzetten. Zo is interessant. Ik zie bijvoorbeeld op die blij. Dat is nou weer mijn paintings. Verstaan, er wijst een paar van mijn paintings dat ik gedaan heb. Daar is van mijn paintings. Zo ik plak het, knip het uit en zo en dan die bijvoorbeeld de achterkant van die blij voor mijn painting bijvoorbeeld die zitting weer daarbij. Is ook alles van mijn paintings verstaan, is het doen. Aan mijn werken. Verstaan. Hij zou verkopen en anders heeft hij nog niet zo kunnen. Zo, dus ook heb ik nog gezegd, dat gaat eigenlijk nog niet over mezelf, die mannen weer. Als je niet alles ziet, is maar niet een paar wat ik nog weer aan wees gewoon. Dat je dat kloeien. Verstaan, weet, mijn story werk. En dan heb ik bijvoorbeeld ook zien, dat is nou wat ik al klaargemaakt heb. Ja, ik ben hem niet wat daar staan mee. Onder die orange woorden. Daar heb ik aan in die 85 gemaakt. 85, 86 die geschilderd. En hij wordt nog een learning take. En dan in die andere kant hier was. Misschien hij zoek. Maar hij had die 5 bestaan. Alleen basis gekregen. Misschien alleen basis gekregen. En dan dat is zo. Die gebruiken zo maar voor postkaarten. Staan die kaartjes maken. In die onder is met zakkenstokjes gedaan. Met zwart dat is van zandpapier. En puntje tussenin bestaan. Wat blikjes. Die koden blikjes en die kookblikjes en goed plak het, knip het stukken en plus kap het vast met
sprekers is. Dat is, ik bedoel, ik mijn, ik dat niet is, dan doen wat dan krijg je voor benefit beginnen. Dat doen we voor benefit tamen en hij is één en die wat die clear is, niet. Hij is schuldig en dat is schuldig en dan is het hij zoekt op en hij inderdaad die falen, hij probeert het een foto van de wat genoemd was. Ja, pues als ik de beschrijving erbij zie, dat is historisch daar. Die ene toe. Maar hami blomma het is destijds toen ik nog een tijdje was. Ik ontijdje dat was ik brengt hij schilderijen van de regie. Toen geschilderd van de regie. En ik heb nog als je de witte gevat. En dan die ene is die pad wat je bij beïnvloed weer in. Waar je bij hangklep komt. Haker zien. Hangklep. En die zwart, die heeft die fijn. Als een persoon naar brik getregen daar, dan komt. Terwijl iets van dat is niet moeilijk. Dan gaan we onder die club kan komen, die trappen op het maat. Wat ik zulke skiermerken zie. En dan, als je bijvoorbeeld die ene week, als ik meer zie, daar is het ekenaars, bescheiden. Dat is dus mijn, dan verstaan ik. Daar is het bloem, daar is beskersbloem met die geknipperd. Plak aan het papier, over schrijf je iets op. Dat is hoe schrijfboeken verdoen wordt. Dat is maar nog mensen gaan met kleerbladen en ze kunnen plakken vastgestaan. Nou, die boek, daar is nu wat ik eerst nu gemaakt, daar is 4 op die stokken gezien. Ik daar ja, toen nog niet van die firma gezegd, ik in de boekje, toen we daar even doen, te zien. En dan aanstaan ik op die om te schilderen. Het is alles goed wat je kan doen in je vrije tijd. Die bijvoorbeeld die is nog kunstmisdaad dat je foto's zo gemaakt, hm? Zo gemaakt, hij is cool in de hoofd. Dat is ook deel van schrijfboek. En als je nou bij die niet komt, hij is nou mensen die de kinders wat die bij de Pleinstraat en mensen daar zien. Zo, dat is net wat ik nog veel probeer met deze verstaan en met deze kloeien verstaan en waarmee dat is zo. En als je dat bijvoorbeeld ziet, bijvoorbeeld, nee, niet een kilo box. En dan kan je plakken papier op, van de kookiepen, kleren zoals of een plakken fotoboek, dat die kanten iets. Alleen, zo, daar is honderden manieren mee zo je kan jezelf, die zeg het jezelf mooi maken. Die oude pin kan je maken. Maar, ja, zo nog zo 2 minuut plus gaat, dat is 20 minuten gaat ik staan op. Maar als ik zie, daar is bij je manieren hoe je kan jezelf vestigen. En bij je manier, ik schrijf gedachten, schrijf kort verhalen, maar ook ik nog even publiceren. Dat is nog een pipeline. Daar is ik bezig met autobiografie van mij. Daar is ik bezig met kunstboeken waar ik bezig is maak zoals ik zo'n minuut dat ik nu begin klaar krijg te staan. En dan heb ik bijvoorbeeld nog kort verhalen wat ik geschreven heb. Ja, dat was nog een papier. Zo ik nog goed wat er nog weer kan gaan. En als jullie belangstellen, en dan toen ik nog met één goede wijsjes planten. Ik plant wat ik plant. En ik had verstaan ik toen hybridizing. Dat is die planten wat je andere roos wat je bijvoorbeeld die kleur laat anders noemen dat je hybridizing. Een kleur naar andere kleur. Dat is die van die mensen gezegd die moet wat een lap, een rode lap draaien om een dahliabol en dan plant die boom en kom ik meer dus nozes praat. Dan moet het van die bloem af doen. Dat is alles nog goed wat ik doe. En ik maak gedurig video's Facebook. Meestal op YouTube en Facebook, TikTok, daar doen ik video's. En nu gaan we over de kerk ook. Mensen gaan de kerk aan. En ik heb zomaar klom mensen over de plek gezet. En je niet meer weet, het is een brood, hij is toen uit. En dus kan je elkaar
iemand afkraken met school dat ik dit is ons probleem dan ons mensen. Niet ons bij niet ons gemeen, oor die algemeen gaan ik. Maar hou niet aan wat die geloof is aan, baie belangrijkste. As jy geloof, dat is number one. Mense, ek gaan hier stop, is lekker laat. En ja, dit is 8:30. Ek gaan hier stop, maar wanneer my weer tyd het, dan gaan ek weer veel vele vat. Maar slaap lekker, en jy kan ook klaar slaap, as jy die video kyk, hoor, reageer, kom en gaan op my channels en subscribe en follow me, en die dan af en kan vele vat. So in elk geval, lekker aan vele, slaap lekker en leg lekker, doen alles net lekker. Okay, sien julle.